Het is vandaag moederdag en het is feest in Winssen. Niet alleen voor de moeders, maar voor iedereen die er zin in heeft. Want er is namelijk een festival, het Bloeifestival. In de Boomgaard van Winssen. Gratis entree, leuke muziek, foodtrucks, allemaal streekproducten. Dus echt een feestje. We gaan eens kijken. Shoot right down, right off my feet. Take you home with me. I put you in my house. Boom, boom, boom. How, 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 how. Het Bloeifestival is ontstaan als een soort van picknickparty. En die zijn we zeven jaar geleden zijn we dat gaan doen vanuit de Arend. Hier in de Boomgaard, want die Boomgaard die wordt onderhouden ook door een groep vrijwilligers. Ja, die plek is zo mooi. En toen dachten we, ja, daar moeten we iets mee. Dus toen zijn we vanuit de Arend met picknick begonnen. Maar dat werd natuurlijk steeds groter en groter. Maar het risico van het weer. Dus het werd zakelijk werd het natuurlijk best wel tricky. Toen hebben we besloten om er een stichting van te maken. En daar hebben die vrijwilligers allemaal bij aangesloten. Allemaal enthousiaste mensen uit het dorp. En die hebben eigenlijk dat kleine concept wat er was alleen maar uitgebouwd. Met nog meer muziek en nog meer entertainment. En nou, vooral voor de kinderen is het echt heel erg uitgebreid. En voor wie is het festival? Voor jong en oud. Het thema van vandaag is Back to the Roots. We hebben allemaal oude foto's van Winssen verzameld en die hebben we nu hier in de Boomgaard hangen. Achterin hebben we een bioscoop en daar draait continu oude films van het dorp. Nou, en er zijn nog platen hangen overal en die worden verkocht. Dus ja, het is wel het is echt Back to the Roots. Hoe vind je het? Nou, het is echt te gek. Ja, en wat is er zo leuk? Nou, gewoon de hele lokale vibe en ja, al die heerlijke gerechten ook. Ik heb net even de zalm geprobeerd. Nou, die is echt subliem. Ja. Nou, wij zeggen net, het is een heel ontspannen sfeer, veelzijdig. Je kunt er een biertje drinken, een wijntje pakken en wat te eten halen. En de mensen zijn heel gastvrij. En de omgeving is prachtig. Het is een prachtige omgeving om hier te zitten. Ja. Toch? Is toch geweldig? Ik woon hier in Winssen en ik was hier nog nooit geweest. Dus wij zitten bij allerlei evenementen waar je allerlei dingen organiseert. En nu zijn we een keer ergens waar je niks hoeft te doen. Dat is ook wel een keer leuk. En je kan hier gewoon lekker de kinderen kunnen van alles. Er moet niks, er mag van alles. Dus dat is heel fijn. En ja, mijn eigen moeder die is de roetse vandaag. Dus dan kan ik pas vanavond terecht. Dus ja, dan heb ik een middagje voor mezelf. Even leuk. Ja, want het is moederdag. Hè? Ja, bent u als uitje meegenomen? Ja, ik ben mooi meegenomen. Ja. Heel gezellig. Nou, mooi zo. Wat vind jij zo leuk aan Bloei? Wat ik zo leuk vind aan Bloei, de gezelligheid, de muziek en de muziek uit de buurt gewoon. Ja. Ja, en de families. Lekker met een picknickmand onder de bomen zitten. Ja, want jij hebt ook een picknickmand, of niet? Ja, wij hebben het al op. Ja, en wat zat erin? Broodjes, salade, sinaasappelsap hadden we. Ja. Ah, okay. Ja, je kan er eigenlijk van alles in doen, want je mag ook nog kiezen. Dus, Wat vind je het leukst aan Bloei? De relaxe sfeer. Gewoon hoe ontspannend hier is allemaal. Gewoon kleinschalig, leuk, gezellig. Ja, dorp, hè. Altijd goed, hè? Ja. Altijd goed. Ja, kom je veel bekende tegen? Ja, altijd. Ik ken iedereen hier.